Voor de mobile game van deze keer ga ik terug naar het ouderwetse Tower Defense en dat doe ik met World Zombie Nation. Yippee-ki-yay! In World Zombie Nation kies jij voor de mensheid of voor de zombies. Nadat je deze keuze hebt gemaakt, is het aan jou om een defensieve linie te maken, zodat je de andere partij te lijf kan gaan. Het spel heeft veel weg van een Tower Defense game waar je hordes en vijanden te lijf moet gaan, die vervolgens een vaste route lopen. Net zoals in Tower Defense games kan je dit voorkomen door op strategische punten uiteenlopende units te plaatsen. Deze units kunnen heel sterk zijn, maar weinig bereik hebben, of juist heel slap, maar een groot bereik, zodat ze vrij snel de vijand kunnen aanvallen. Na elke golf aan vijanden verdien je punten en nieuwe units om in te zetten. Naast reguliere units heb je ook helden om in te zetten. Deze helden zijn net wat sterker dan de rest en kunnen met een speciale aanval de vijand te lijf gaan. World Zombie Nation is nu verkrijgbaar op iTunes en verschijnt later ook voor andere platformen. Ik denk dat iedereen vroeger wel een keer is verslaafd geweest aan van die standaard gratis spelletjes uit Tower Defense. Zet je torentjes neer en er komt een groep mensen of legers of wat dan ook aan en die moet je allemaal kapot maken. Nou, dit hele principe gaat ook in World Zombie Nation, maar eigenlijk nog veel vetter. Want 1. Zombies. En wat ik heel erg tof vind, is dat je nu ook gewoon de groep mensen zombies kan spelen. Je hoeft dus niet meer alleen te verdedigen, maar je kan ook juist de stad kapot maken. En het spel is veel meer dan dat. Er zijn dus heel veel verschillende levels en je hebt ook nog eens twee kanten waardoor je dubbel zoveel levels hebt. Dus je kan een hele tijd gewoon weer helemaal verdwaald raken in Tower Defense, wat ontzettend verslavend is. Opvallend vind ik wel dat ik de stad kapotmaker interessanter vond dan hem verdedigen. Ben ik een zombie?